beginnen. Maarten, zou jij je scherm willen delen? Ja, dat ga ik doen. Dus wat komt er allemaal bij een jaarovergang kijken? Er zijn maximaal 5 stappen. Sommige stappen zijn niet voor iedereen van toepassing. Maar we gaan ze natuurlijk wel allemaal even laten zien in dit webinar. Dus 5 onderdelen. Het belangrijkste is, wat komt erbij kijken om je factuurnummering aan te passen? Die geldt wel voor bijna iedereen. Maar je hebt waarschijnlijk ook boekjaarprojecten die je wilt kopiëren. We gaan kijken naar hoe je termijnen en andere vaste bedragen zoals voorschotten aan moet passen. Wat je moet doen om bij de jaarovergang, als je met budgetten werkt, waar je rekening mee moet houden. Hoe je je tarieven in bulk aan kunt passen. En wat je met je vakantiesaldo moet doen. Dus 5 onderdelen. Ja, dus wat mij betreft kunnen we beginnen. Ja, dat is helemaal mooi. Dan, het eerste onderdeel. De factuurnummer. Factuurnummer. Wanneer je niet werkt met doorlopende factuurnummers, dus je wil eigenlijk ieder jaar een nieuw factuurnummer hebben. Of in ieder geval opnieuw beginnen met factuurnummerreeks. Dan kan je in de bedrijfsinstellingen kan je die aanpassen. En dat doe je onder organisatie bedrijven. Ik zit nu in bedrijf Accountancy BV. Op tabblad facturatie kan ik dan zeggen van, goh, we gaan naar 2023. Zodat mijn voorloopnummers beginnen met 2023 en dan kan ik zetten tellen terug naar 0. Dan begint hij gewoon met met 1 natuurlijk. Dan wordt mijn eerstvolgende factuurnummer 2023 0001. Dat wordt vanaf nu het nieuwe nummer voor elke factuur die verwerkt wordt. Dus let daarop dat je als je nog factuur hebt voor 2022, dat je eerst die verwerkt. Dan houdt ze nog het nummer van 2022 en pas de nieuwe reeks gaat verwerken wanneer het nummer aangepast is. En moet ik dat dan ook in mijn financiële administratie aanpassen? Of hoe zit dat dan? Dat is een hele goeie. Het ligt eraan met welke financiële administratie je werkt. Maar ook daar moet het wel aangepast worden. Oké. Dat lijkt me dan eigenlijk een hele eenvoudige handeling. En die moet je dan doen op het moment dat je met de eerste nieuwe factuur vanuit het nieuwe... Dus echt wanneer je nieuwe facturen wil gaan, met een nieuw nummer wil gaan beginnen. Voor die reeks moet je het aanpassen. Dus zorg ervoor dat je alles van 2022 verwerkt hebt. Nou, de eerste is dan heel eenvoudig. Die is zo gebeurd. Ja. Tweede onderdeel is projecten. Dat geldt natuurlijk alleen voor de projecten die boekjaar gerelateerd zijn. Want voor de andere projecten hoef je niets te doen. Dus doorlopende adviesprojecten bijvoorbeeld, die kun je gewoon laten staan zoals ze zijn. Ja. Maar stel je hebt boekjaarprojecten. En wat is dan een boekjaarproject? Dan is de bedoeling dat je ze gaat kopiëren. Ja. Dat klopt. Daarvoor gaan we dan naar het menu projecten. Wat ik dan altijd doe, en dat is natuurlijk aan te raden, als je echt boekjaar project per boekjaar hebt, dan heb je waarschijnlijk in de naam het jaar 2022 staan. Je kan dan heel snel in het filter zoeken op projecten met boekjaar met het nummer 2022 erin. Dan krijg je al je klanten met alle projecten waar 2022 in de naam staat. In dat geval kan je ze heel snel kopiëren door ze eerst te exporteren. Dus je selecteert ze allemaal, je klikt op exporteren en dan projecten. Dus je zou dat ook kunnen doen door bijvoorbeeld op de projectcode .2022 filteren. Dat zou kunnen. Dan open je het bestand. Ja. Alle nummertjes van kolom C
huidige nummers van de projecten, die kopieer je naar de eerste kolom toe. En waarom doe je dat? Omdat dat de basis is van wat gekopieerd gaat worden. De nummers in kolom C laat je staan. Je gaat alleen het nummer 2022 ga je wijzigen in 2023. Dat kan bijvoorbeeld door Ctrl-H te gebruiken. En dan kiezen voor Replace. Ze heeft nu al mijn nummers heeft hij gewijzigd in 2023. Dat had hij niet helemaal goed gedaan, zie ik. Waarom? Goedemiddag. Hoi, goedemiddag. En hetzelfde doe je dan ook voor de projectnaam. Je mag formeel 5 jaar terug, dus... Dus dan hebben we in ieder geval de projectnaam en het projectnummer hebben we aangepast. Het enige waar je dan nog op moet gaan letten, dat is kolom L, de startdatum. Die willen we natuurlijk per 2023 laten beginnen. En dat heeft dan weer te maken met je termijnen en eventueel voorschotten die je gaat genereren op je vaste afspraken. En je past nu de eerste 2 cellen aan, zodat je de standaardfunctionaliteit van doortrekken kunt gebruiken om voor de hele... Er zijn andere manieren ook om dat te doen, maar dit is één techniek om even snel die kolom aan te passen. Nou, er zitten hier veelal met financiële mensen, dus die weten waarschijnlijk beter hoe ze met Excel om kunnen gaan dan wij. Wat dat gaat ben ik een leek. Dus dat, Maar het gaat erom dat je die gegevens aanpast. Ik weet niet wat er precies misgaat, maar ik zou die bovenste rij er even uitgooien, anders voor nu. Of ja, inderdaad handmatig aanpassen, dat kan natuurlijk ook. Ja, helemaal goed. Oké. Geen idee wat er buiten gaat. Oké, nou, je hebt je bestandje aangepast, die sla je op. En dan kan je hem vervolgens weer importeren. Je selecteert je bestand wat je net aangepast hebt. Voordat je verder gaat, ik krijg regelmatig vragen over deze velden. Ja. Van moet ik hier nog iets mee? En dan zeg ik persoonlijk altijd, ik weet niet hoe jij dat doet bij jouw klanten, maar laat het gewoon lekker staan. Want de standaard, de defaults die we gekozen hebben, die zijn in principe goed voor 9 van de 10 gevallen. In dit geval zou ik ook zeggen van laat het staan. Wanneer je een project hebt en je gaat het kopiëren naar alle andere projecten toe, dan moet je even op deze wel letten. Deze instelling die laat, als je hem nu zo laat staan, dan houdt hij de klanten zoals die op het originele project staan. En niet zoals je hem, hij verandert dan niet de klant op het project zelf. Oké, en dat is als je, in welke situatie is dat? Stel je maakt een nieuw project en die wil je kopiëren naar alle andere klanten toe. Oké, dus dat is als je van een template dat... Ja. Maar dat hoeft ook niet per se, maar dat is wel een handigheidje om er zeker van te zijn dat als er iets verkeerd geconfigureerd is... En dat ook je facturatieafspraken allemaal de juiste klanten hebben. Ja. En niet de originele klanten hebben. Ja. Maar bij de jaarovergang is het dus eigenlijk zo dat je alle instellingen... Wil je alles zo laten staan. Ja. Dan klik je op oké en dan gaat hij importeren. Er zijn heel veel... bijna iedereen moet rond deze tijd nieuwe boekjaren aanmaken. Dus het is handig om dit bijvoorbeeld niet in de facturatieweek te doen of op maandagochtend 9 uur. Het is makkelijkst om dat einde van de dag even aan te zetten. Dat klopt. En begin er ruim op tijd mee, als het mogelijk is. Ja. Dus niet allemaal op 31 december. Dus gewoon om filevorming te voorkomen. Nou zie je dat hij met die, nou wat waren dit, 20 projecten was hij een paar seconden bezig. Ik denk 5000 projecten duurt om en nabij een uurtje. Dus dan heb je een klein beetje een idee hoe lang het duurt om zoiets aan te zetten. Dus stel je hebt 10.000 projecten, ja, dan is hij misschien 2 uurtjes bezig. Ja. Maar als iedereen dan precies op hetzelfde tijdstip gaat
kopiëren, ja, dan duurt het nog iets langer. Snap ik, maar daarom zeg ik ook, doe het aan het einde van de dag, want dan maakt het niet uit, want dan heb je tot de volgende ochtend heb je 12 uur, dus dan zit je elkaar nooit eigenlijk in de weg. In feite niet. Zoals je ziet, heeft hij in ieder geval de projecten aangemaakt. De facturatieafspraken zijn netjes meegekomen. Ja, Met de originele omschrijving. Met het foute boekje. Met de originele omschrijving zoals die ook in het project 2022 was. Dat is een goed punt hoor, want Ja. Eigenlijk... Als je facturatieafspraken hebt die ook boekjaar gerelateerd zijn, kun je dit dus niet doen. Dat kan je wel doen, maar dan moet je nog een aanpassing daarna doen. En die zal ik ook meteen even laten zien. Wat je dan gaat doen, ga je even naar je facturatieafspraken toe. Deze even leegmaken. Dan kies ik weer mijn project van 2023. Die heb ik net aangemaakt. En dan kan je hier bijvoorbeeld alles met naar 2022 zoeken. Of 2017 hadden we ook nog recht, geloof ik. Ja, het voorbeeld was 2017. Nou kom ik in de praktijk weinig tegen dat de facturatieafspraak na een boekjaar gerelateerd is. Maar de aanpassing werkt vergelijkbaar. Dus al die afspraken exporteren, dan in de naam met control even aanpassen en dan weer importeren. Ja, maar dan niet de source aanpassen, lijkt me. Precies. Dan inderdaad niet die eerste klomp vullen. Ja. Dan gaat hij hem kopiëren. En dat wil je niet, want dan krijg je dubbele afspraken. Dus dan doe je hem alleen. Nou, ik zal het heel snel even laten zien. Dus dan doe je hem alleen hier in de naam doe je hem aanpassen. Deze enabelen. Dus bij gebroken boekjaarprojecten zal dit relevant zijn. Maar... Nou, dan... Ja, je hoeft hier alleen maar de naam aan te passen, want alle andere gegevens, de projectcode zoals je in kolom E ziet en ook de startdatum heeft hij overgenomen, heeft hij allemaal opgeschoven van... En als het op het originele project niet goed staat, ja, dan gaat hij hem ook tussen haakjes foutief doorvoeren in je systeem. Dan gaan we importeren. En als die klaar is, dan zou, als het goed is, heb ik dan geen 2022 afspraken meer. Maar wel 2023. Dus nu heb je eigenlijk in bulk heb je ze allemaal weer op de 2023 gekregen. Ja. Dus even samengevat, even voor de duidelijkheid, dat die eerste stap die jij deed, projecten kopiëren, dat betekent dat je alles mee kopieert. Ja. Want zoals ik het me herinner is het alle facturatieafspraken, alle configuratie op die facturatieafspraken, dus de artikelgroepen, de teams, de tarieven, maar ook de budgetten, de planningen. Alles, de hele kerstboom wordt meegekopieerd. Ja, dus als je bijvoorbeeld project administratie 23 opent, nou, je ziet dat de facturatieafspraak meegekomen is, weliswaar met een verkeerd naampje. Maar ook mijn budget, wat ik erin heb staan, die is meegegaan. Ja. En dat wordt allemaal mee opgeschoven ten opzichte van de startdatum van het project, mits dat relevant is. Ja. En die facturatieafspraaknaam, persoonlijk denk ik dat het niet handig is, tenzij je niet anders kunt, om aan de facturatieafspraaknaam logica mee te geven. Dus ik zou ze eerder generiek houden en niet boekjaarspecifiek parametriseren. Nee. Maar dat is een keuze. Wellicht is er wel een... bij gebroken boekjaar kan je niet anders. Of als het
binnen één project de jaarrekening van het ene jaar is en de administratie van het andere jaar bijvoorbeeld. Maar het hoeft dus niet. Dus voor de mensen die nu denken, maar ik heb helemaal geen boekjaar in mijn afspraaknaam staan, daar is waarschijnlijk... Ja, is dat... houden zo in principe. Houden ze. Oké, dat is denk ik duidelijk. Ja, en die facturatieafspraaknaam die heb je dan nu aanvullend nog even aangepast. Dan zijn we alweer op het volgende punt gekomen, de termijnen en de voorschotten. De termijnen en de voorschotten. Daarvan ga ik toch weer terug naar mijn facturatieafspraak. Je kan natuurlijk op twee manieren doen. Je kan elk project openen waar je een voorschot of termijn hebt en die ga je handmatig aanpassen. Je kan het ook in bulk doen. En dat heeft natuurlijk wel de voordeel, dat gaat wat sneller. Dus je gaat dan naar je facturatieafspraken toe. Ik kies project 2023. En ik kies voor de facturatievorm, voorschotten en termijnen. Dan heb ik in mijn voorbeeld, in mijn omgeving, heb ik 2 afspraken. Eentje van de voorschotten, eentje van het jaarwerk. Nu kan je heel snel de afspraak openen en je bedrag aanpassen. Ja, want wat je hier nu doet is... Je default termijnbedrag aanpassen, omdat je misschien een verhoging hebt of een verlaging hebt of prijswijzigingen. Dus dat kan je handmatig doen. Je kan het ook met een import-export doen. Dus je kan ze exporteren. Dan kan je de juiste kolom erbij pakken. Hier, en hier kan je dan je nieuwe bedrag ingeven. Ja. En stel dat dat nou een berekende waarde is, bijvoorbeeld er komt overal €5 bij, dan kan je er even tijdelijk een kolom tussen zetten. Dan doe je hier gewoon insert de kolom. En dan doe je is die even of zoiets. En dat kan je dan doortrekken voor iedereen. Ja, en die waarde En die waarde kopieer je dan uiteindelijk in kolom AI weer terug. En dan haal je kolom AJ weg en dan kan je hem importeren. Oké. Dat is mogelijkheid 1. Je kan ook werken met automatische indexen. Dat is handig. Ja, dus dan kan je automatisch een systeem laten berekenen dat die 2%, 5% of 10% of elk willekeurig ander percentage jouw bedrag gaat ophogen. En dat kan je op 2 plekken instellen. Dat kan je doen op het bedrijf. Als we naar het bedrijf toe gaan en ik ga weer naar mijn voorbeelddemobedrijf. Dan heb ik hier een prijsindex kolom onder facturatie, prijsindex of veld. Hier kan ik een waarde ingeven. En als je dan bij het prolongeren van je termijn of voor je voorschotten aangeeft dat hij de prijsindex moet gaan gebruiken, dan telt hij er automatisch 2% bij op. Kan ik hier ook met decimalen? Wat betreft moet dat kunnen. Oké, dus en deze 2,5% geldt dus voor alle voorschotten die ik wil indexeren. Mits op de facturatieafspraak staat aangegeven dat die, op de klant staat aangegeven dat hij de index van het bedrijf pakt. En anders kan je hem op de klantniveau nog overroelen. Dus als ik bijvoorbeeld naar mijn afspraken ga. En ik heb hier bijvoorbeeld dit project. En dan ga ik naar de klant Base BV. Dat is handig, dus je gaat nu eigenlijk vanaf dat facturatieafsprakenscherm even naar de relatiekaart toe. Direct naar de relatie. Je ziet dat de prijsindex standaard 2,5 is. Maar voor deze klant hebben we een index
gaan we toepassen van 4%. En deze klant, dik en dun, die hanteert gewoon de index van het bedrijf. Dus als ik niks doe, pakt hij de bedrijf Ja. standaard. En als ik iets anders wil, moet ik dat op de relatie Dat invullen. En ook dat kan je weer exporteren, importeren via de import van de relaties. Of je doet het handmatig. Ja, dat gaan we niet doen. Dat gaan we nu even niet laten zien. Nou ja, sowieso gaan we dat niet. Kan die arme mensen toch niet vragen om handmatige relatiekaarten bij te werken? Nou, wat belangrijk is je begindatum van je afspraak. Want daarmee, die default pakt hij dan ook vanaf 1 januari. En als je dan gaat prolongeren, dan pakt hij ook diezelfde datum. Dus dat is wel netjes. Je kan dan alle voorschotten / termijn afspraken selecteren. En dan op dit driehoekje klikken met prolongeren. Als je dat doet, dan vraagt hij nog van, goh, wil je de prijsindex toepassen, ja of nee? Je kan hem onderdrukken, maar je kan ook zeggen, we doen het wel. Is dat? Stel nu dat ik overal wat heb ingevuld, hè? Ja. Op het bedrijf en op heel veel relaties. En die kiest dan toch voor onderdruk. Wat Ja. gebeurt er dan? Dan doet hij er niks mee. Dan heb ik het voor niets in. Dan heeft hij het voor niks gedaan, dan had je je tijd beter ergens anders aan kunnen besteden. Oké, want dit is niet iets wat terug te draaien is, hè? Want als ik helemaal prolongeer, Het kost een hoop tijd om het terug te draaien. Ja. Want je moet handmatig al je termijnen die gegenereerd zijn, moet je verwijderen. Vervolgens moet je al die afspraken weer gaan aanpassen, dat de prolongatiedatum weer goed komt te staan. En dan zou je het opnieuw kunnen prolongeren met, nou, in dit geval dan wel een index. dus als ik hierop druk, op prolongeren, dan gaat hij al die termijnen in voorschotten uitrollen. Ja. En hij gaat de datum van de facturatieafspraak aanpassen, de prolongatiedatum. Ja, klopt. Ja. Ja. Dus ik doe nu even op ja klikken of op oké klikken. Wat hij dan nu op de achtergrond gaat doen, gaat hij al die termijnen voor dat jaar gaat hij aanpassen. En je ziet ook dat hij hier nu opeens de bedragen aangepast heeft. Oh ja. De ene stond net op 306 uit mijn hoofd en de andere 100 en een beetje. Ik zal die van de voorschotten even openen. En ik ga naar de voorschotten toe. Dan zie je dat hij netjes de voorschotten aangemaakt heeft. Met de omschrijving zoals ik hem had meegegeven. En de nieuwe bedragen. Ja, dit was die 4%. Nee, dit was de 4%, toch? Dit was die 4%, ja. En wat misschien ook nog wel leuk is dat er hier een kolom is. Ja. Ja, en dit is dus ook het bedrag, maar met de 2,5% verhoging. Ja. Zou jij voor mij nog even bij het tandwielicoontje kolom toe willen voegen? Je hebt aan de linkerkant heb je kolom prolongatiedatum. Of geprolongeerd tot. Ja. Dus waar je het net over had, is misschien wel leuk om meteen te laten zien. Dus je kan aan 2 kolommen zien wat er gebeurd is. Of tenminste wat er ingesteld staat. In de kolom prolongatie kun je zien handmatig. Dus dat betekent, ondanks dat er handmatig staat, betekent het dus eigenlijk niet dat je iets handmatig moet doen, maar dat die op contractbasis is. Dat is de interpretatie van die waarde. En geprolongeerd tot betekent dat je dus termijnen of voorschotten hebt uitgerold tot en met die datum. Ja, dus ik haal nu even het filter van 2023 eraf. En dan zie je inderdaad dat er ook hele andere dus je ziet deze bijvoorbeeld is geprolongeerd tot 1 januari 2021. En hier staat nog helemaal niks. En dat wil zeggen dat ze nog niet... je ziet hier ook, hij staat op geen prolongatie geweest. Dus er zijn ook geen termijnen van. Ja. Dus dat gaat eigenlijk over de index, over de termijnen prolongeren en voorschotten. Zoals je het doet, ziet het er heel eenvoudig uit. Al zeg ik het wel. Ja, dat is het ook. Goed zo. Met alles wat wij nu zeggen en je gaat kopiëren, probeer dat eerst even met 1 of 2. 1 project of 2 projecten, 2 afspraken.
Zodat je, mocht het fout gaan op een of andere manier, je bent toch iets vergeten, je hebt het nummertje niet aangepast of de naam niet aangepast, dat je dat heel snel weer kan corrigeren. Zonder dat je alles eruit hoeft te gooien met eventueel gevolgen. Ja, nou ja, dat is een super tip. Altijd even 1 of 2 doen, Ja. even goed controleren en dan pas... Dan pas de rest. Ja. Oké. Dan hebben we budgetten. Budgetten is daar gaat misschien ook wel wat in wijzigen. Dus wat je dan kan doen, ook in bulk, of de budgetten aanpassen. Dat moet vanuit projecten toch? Ja, Dus zeker om te kijken of ik scherp ja, heel goed. Dus ik heb zeg maar mijn 2023 projecten geselecteerd in dit geval. Ik had er filter aangezet, ik heb ze nu geselecteerd. Dan kan je kiezen voor export en dan kan je exporteerbudgetten doen. Nou, als je dat doet, dan gaat hij voor alle projecten die een budget hebben, gaat hij een export maken. Je opent het bestand weer. Je haalt weer wat vanaf, zodat je weer kan bewerken. En je zou nu het budget kunnen aanpassen. Ik wil, hier wil ik 75. En hier wil ik er 35 van hebben. Startdatum wil ik gewoon op 01/01/2023 hebben. Nou, volgens mij is dat alles wat ik wil. Je slaat het weer op. En je gaat weer terug naar het importeren. Dat doe je eigenlijk weer in hetzelfde projectenscherm. Import, je kiest nu voor importeren budgetten. Selecteert het budget, Excelletje. En je klikt op oké. Overigens geldt dat voor het exporteren moet je wel expliciet aangeven wat je wilt exporteren. Want hij moet weten, Milestone moet weten wat je wil doen. Maar voor het importeren hoef je niet dezelfde set te selecteren. Dus als je gaat importeren, kan je gewoon op import klikken. Want dan is de waarde in je Excel-bestand leidend en niet, je hoeft dan niet nog een keer die selectie te doen. Dus toevallig stond hij nu nog goed in beeld omdat Ja, je het scherm had. Ja. Maar stel nou dat je intussen verder gaat. Ja. En je Klopt. moet dat bestand, bijvoorbeeld het budgettenbestand, Of- moet je naar een Of ik wilde maar eentje importeren in plaats van allemaal. Nu had ik er maar één, maar stel dat ik er 100 heb. Ja. En ik wil er maar 2 importeren omdat die aangepast zijn. Dus je hoeft niet eerst in dat projectenscherm weer die projecten te selecteren. Nee. Dus alleen als je gaat importeren, als je gaat exporteren, moet je aangeven: dit wil ik naar Excel halen, Ja. naar Excel kopiëren. Daar pas ik dingen aan. En als ik dat importeer, dan past hij ook alleen maar de gegevens uit het Excel-bestand aan. Oké, nou dat is eigenlijk alles voor het budgetten importeren. Je kan natuurlijk handmatig aanpassen. Of je doet het in bulk, doet de import-export. We gaan die handmatig aanpassen. We hebben honderden projecten in dat scherm staan. Dus daar is deze sessie voor. Even kijken. Heel handig. Ziet er heel overzichtelijk uit. Budgetten kan ik dus in 1 keer eruit halen. Ik hoef niet te kijken welk project heeft wel een budget en niet. Dat doet hij zelf. Dat doet hij zelf, klopt. Ik kan heel makkelijk in Excel die bedragen aanpassen. Ik moet wel even op de startdatum letten. Ja. In principe kopieert hij dat mee van het project, maar ik kan er even naar kijken. Dus het zou goed moeten staan, maar check het even, is eigenlijk wat je zegt. Voor de zekerheid wel. Ja, altijd handig. Ook hier geldt weer voor, doe er even eentje en niet alles in ene. Maar het ziet er heel overzichtelijk uit. Kind kan de was doen. Even kijken, dan zitten we alweer op onderwerp nummer 4, de tarieven. De tarieven. Ja, bij de jaarovergang wil je niet alleen de prijzen van je termijnen of je voorschotten aanpassen, maar komt het ook wel eens voor dat we de medewerker of artikel of klanttarieven aan moeten passen? Zeker gezien de huidige energiecrisis overal, zal je toch iets met je tarieven gaan doen, denk ik. Tenminste, heel veel bedrijven doen dat. Ja. Dus ja, daar ontkom je bijna niet aan om eens in dezelfde tijd die tarieven aan te gaan passen.
Nou hebben we in het systeem heel veel mogelijkheden met tarieven. Je kan een tarief per klant hebben, je kan een tarief per medewerker hebben, tarief per project. Of een mix daarvan. Niet per project. Per artikel of per medewerkerartikel of... Nou ja, Ja, goed. Heel veel Laat je mogelijkheden. verhaal afmaken. Oh, Oké. Nou ja, goed. Waar kan je dat doen? Ik mag er niks meer zeggen over handmatig. Dus we doen het in bulk. Onder organisatie hebben we de knop exporteer tarieven. Als je daarop klikt, dan heb je een aantal mogelijkheden. De oorsprong. Dus wat is de basis van jouw tariefstructuur? Relatie, medewerker, artikel of facturatieafspraak. Ik kies medewerker. De meesten hebben denk ik toch wel tarief per medewerker. Kan je even inbreken? Jij mag zeker inbreken. Het kan zijn dat je meerdere tariefbepalingen hebt. Dus dat je op een aantal facturatieafspraken gekozen hebt voor de tariefbepaling medewerker en bij anderen op artikel of vast tarief. Dan moet je dus per type tariefbepaling die van toepassing is, moet je zo'n export maken. Ja. Dus als je 3 verschillende bepalingen hebt, moet je 3 keer die export doen. Dat klopt helemaal. Oké. Nee, ik ga ze niet alle 3 of alle 7 laten zien. Ik kies er gewoon eentje. Tarief per medewerker. Inclusief artikelgerelateerde tarieven. Nou, dat wil ik nu niet. Ik wil echt alleen maar de medewerkertarieven hebben. Dan heeft hij ook nog de mogelijkheid om inclusief de niet gedefinieerde tarieven te hebben. Dus de medewerkers die nog geen tarief hebben. Die wil ik nu wel meenemen. Want stel je voor dat er een nieuwe medewerker bijgekomen is en die heeft geen tarief. Ja, dan wil je die toch ook wel een tarief geven. Dus die zet ik even op ja. Valuta vullen we in. We vullen een verkooptarief in. Of een kostprijs. Maar ik ga nu de verkooptarieven aanpassen. Ja, en dat is dus ook wat 99% van de gevallen van toepassing is. Want dat verkooptarief is waar je de uren mee vastzet. Ja. En ik wil weten wat het tarief is op 1 januari. Want die wil ik ook gaan aanpassen. Ja, en dit geldt dus ook als je geen datum hebt ingevoerd. Dus het gaat erom wat per 1 januari zou gelden als je uren invoert. Dat klopt. Ik klik op oké. Hij gaat weer een export maken van al mijn medewerkers met de tarief wat geldt op 1 januari. Het is wel goed dat 2023. onze users zo handig zijn met Excel. Ik ben er zo blij mee. Echt verschrikkelijk. Ik zou daar... nee, het is heel makkelijk. Oké, dit zijn de medewerkers die ik in mijn systeem heb staan. Je ziet dat sommigen al een hele lange periode dezelfde tariefbepaling hebben. Dit zijn de huidige tarieven op 1 januari 2023. Nou, als je deze wil gaan wijzigen, dan kan je dat gewoon wijzigen in Excel doen. Ook hiervoor geldt weer dat als je bij iedereen een bepaald bedrag erbovenop gooit, dat je weer met een extra kolommetje kan werken en een formule en vervolgens weer terugkopiëren. En de mensen die geen tarief hebben, dat is waar je het net over Ja. had. Nou, die heeft geen wijziging, die heeft geen wijziging. Dus deze wordt 75, ik noem maar wat, 84. Het is een beetje een hoger segment qua tarieven. Vooral de onderste, ik weet niet wie dat is. En de startdatum willen we allemaal op 01/01/2023 hebben. Want we willen niet dat de uren die nog niet goedgekeurd zijn in 2022 ook dit nieuwe tarief gaan krijgen. Dus we willen pas vanaf 1 januari 2023 dat dit tarief geldig wordt. Ik dacht al, waarom pas je hem nou aan? Wat maakt dat nou uit? Maar Daarom. ja. We slaan het weer op. En nou ja, jullie kunnen het al raden, we gaan ze weer importeren. Importeertarieven. Kies hier weer de oorsprong, Dat is even een hele belangrijke, want kies je hier de verkeerde oorsprong, dan doet hij niks. Nee. Dus ik heb nu een medewerkertarief geëxporteerd en aangepast, die wil ik nu ook gaan importeren.
Je selecteert je Excel-bestandje wat je aangepast hebt. En je klikt op oké. Ja, dan is die klaar. Nou, en als het dan helemaal goed is, en we gaan naar de verkooptarief per uur, dan heeft hij nog niet alles bijgewerkt. Dan gaan we bij de medewerker kijken. Het kan even duren voordat al die tarieven doorgevoerd zijn. Ja, ik denk wat je net wilde laten zien is, als je eenmaal zo'n job start, dan gaat hij op alle medewerkers die tarieven bijwerken met de juiste datum. Dat wordt ook bijgewerkt op de projecten waar voor die tariefbepaling is gekozen. Alleen dat duurt ietsje langer. Ook daarvoor geldt weer, dan moet hij door al die projecten heen loopen. Dus dat is niet alle seconden gebeurd. Dat duurt ook geen uren, maar dat is wel iets wat hij dan op de achtergrond even bij moet werken. Nee. Is hij bovenin wel al klaar? Hij was hier bovenin klaar. Nee. Hij heeft de 12 geïmporteerd. Ik kan nog even checken of we het goede hebben geïmporteerd. Ja, die 145 die stonden bij Maarten. Ik weet alleen even niet meer of dat oude... Ja, de Cynthia hadden 112 inderdaad gedaan. Ja, dus ik verwacht dat Cynthia nu 112 heeft. Nou, tuurlijk. Ja. Het is nog geen 2023, dus die tarieven heeft hij nog niet. Laat hij nog niet zien. Je liet me al, ik krijg het al helemaal warm. Je liet me al even schrikken. Ik denk, live demo, oké, dat wel. Maar hij heeft het niks staan. Dus het is logisch dat hij 0 laat zien, want dat is het nog. Tot en met 31 december en dan per 1 januari is het 112. 112 geworden. Ja, helemaal keurig. Dus alle uren die je nu schrijft voor 2022 nog, die gaan in dit geval nog tegen 0. Ja. En vanaf 1 januari wordt het 112. En stel nu dat ik al uren heb goedgekeurd, past hij die dan ook aan? De uren van 2023 die je nu al goedgekeurd hebt? Nee, van 22. Dus ik heb uren in november geschreven. Ja. Die gaan natuurlijk nog tegen het oude Die gaan nog tarief. tegen het oude tarief. Ja. Stel nu dat je tariefbepaling eerder wil in laten gaan, bijvoorbeeld per 1 september. Ja. Dan neemt hij de goedgekeurde uren niet mee. Dus dan moet je eerst van de goedkeuring afhalen, dan die tarieven aanpassen en dan gaat hij ze met een achtergrondprocesje gaat hij ze bewerken en dan weer goedkeuren. En de uren die ik al gefactureerd heb? Daar doet hij ook niks mee. Alles wat gefactureerd is, staat vast in het systeem en kan niet meer gewijzigd worden. Helder. Oké. Nou, we gaan er lekker vlot doorheen. We gaan sneller dan in degene. Laatste punt alweer, het vakantiesaldo. Vakantiesaldo, ja. Leukste voor het laatst. Ja, zeker. Ik weet niet of dat heel vaak gaat voorkomen dat mensen een gewijzigde vakantiesaldo gaat krijgen. Of ze extra dagen krijgen of juist niet. Misschien gaan mensen wel minder werken en krijgen ze daardoor minder vakantie. Zou allemaal kunnen. Ja, want meestal is het zo dat wat je aan het begin van het jaar aan vakantiedagen krijgt of aan vakantieuren, dus wij registreren het in milestones in uren, dat is ieder jaar hetzelfde. En als het ieder jaar hetzelfde is, dan hoef je dus eigenlijk niks te doen. Ja. Dus dit is de makkelijkste jaarovergang aanpassing van de 5. Ja. Dus als ik even bij Maarten de Groot kijk. Naar beneden scroll. Die is in dienst gekomen op 2017. Hij krijgt per jaar 224 uren. Nou, als ik dan op de vakantieuren kijk, nou, dan heeft hij vanaf 2022 krijgt hij 224 uur. Ja. Dus je kan hier van maken 2023 en dan krijgt hij omdat hij minder is gaan werken, 200. Samengevat, als ik nog weer 224 uur krijg, hoef ik niets te doen. Dan hoef je niks te doen. Alleen als je een wijziging hebt in het aantal uur, dan moet je een aanpassing doorvoeren.
Het kan zijn ook dat iemand aan het einde van het jaar besluit om vakantiedagen op te nemen, of tenminste te verkopen. Dus dan verkoop je 20 vakantiedagen of 20 uur. En daar krijg je dan extra geld voor. Die kan je opgeven met mutaties vakantiesaldo. Je kan zeggen bijvoorbeeld van op 6 december heeft hij 20 uur ingeleverd. Vanwege bepaalde reden. De urenschrijver ziet dat terugkomen als hij zijn tijd gaat schrijven. Zoals je hier ziet, zie je in mijn vakanties, of in het vakantiesaldo van Maarten de Groot, dat hij 224 uur voor het jaar 2022 heeft gekregen, maar dat hij ook een saldo-mutatie heeft gehad van 20 uur. Dus heeft hij nog maar 196 uur over voor dit jaar. Dus de datum waarop je die mutatie zet, maakt ook uit in welk jaar die naar voren komt. Ja. Dus als je graag wil dat het een soort jaarafrekening is, dan kan je hem beter op 1 januari 2023 zetten. Want dan gaat hij voor volgend jaar mee. Klopt. Ja. Nou gaat dit sowieso wel mee naar volgend jaar. Want mijn vakantiesaldo van dit jaar is een beginsaldo plus je nieuwe saldo wat je er weer bij krijgt. Helder. Misschien ook nog even leuk om het overzichtsscherm te laten zien voor de mensen die dat nog niet wisten. Onder de organisatie en dan medewerkers heb je ook een overzicht vakantie. En hier kan je heel snel zien van wat de status is van alle medewerkers met wat ze aan vakantieuren hebben opgenomen, waar de mutaties zijn geweest, hoeveel tijd voor tijd ze hebben geregistreerd of opgenomen, hoeveel vakanties hebben we besteed en wat het uiteindelijke saldo nu nog is. Ja, en hier geldt ook weer voor alles wat een blauw getal is of blauwe tekst, waar een streepje onder komt als je muis ophoudt, is een doorklikoptie. Ja, dus hier kan je op klikken en dan zie je precies, 1 vrije dag, 8 uur. We krijgen een vraagje door. Wanneer wordt het vakantiesaldo 2023 zichtbaar? Welke actie is vereist? Niet. Hij is altijd zichtbaar als je in 2023 zit. Ja. Dan zie je een nieuwe saldo voor 2023. Ja, dus de Windows tijdklok. Ja. Even kijken hoor. Je kan hem ook gewoon hier op 2023 klikken, hè? Dan zie je het al. Dat klopt. Voor het totale overzicht wel, maar dan ziet de meeste medewerkers hebben geen toegang hier tot. Die kunnen alleen maar hun vakantiesaldo zien via het invoerscherm. En dan staat er, ik mis in dit overzicht dat ik niet het saldo kan opvragen op een datum in het verleden. Wat bedoel je daarmee? Nee, geen... Ik snap de vraag wel. Je kan niet per maand uren toevoegen en minnen. Je kan het per jaar doen. Klopt. Dus tussentijds een saldo opvragen werkt niet. Dat is wat waarschijnlijk bedoeld wordt. Voor het maken van de aansluiting wil ik dit overzicht opvragen per 30/6/2022. Ja. Nee, dat gaat niet. Nee, maar dat kan wel. Even denken. Dan moet je je opboeking pro rata gaan tegenboeken. Extra comptabel. Ja, daar zijn wel opties voor. Maar ik denk dat we dan best eventjes kunnen kijken hoe we dat voor jullie specifiek uit het systeem kunnen halen. Dat is een redelijk specifiek verzoek. De persoon die dit gevraagd heeft, kan even blijven hangen. Kijk nog even voor vragen tussen zitten. Tarieven, dat zijn nog 2 andere vragen. De tarieven 2023 kunnen in principe nu al geïmporteerd worden, begrijp ik? Klopt. Ja, zeker. De datum die ingegeven wordt geldt. Klopt dit? Ja. Nou, en dan nog een vraag van René. Dus voor het gebruik van prolongatie bij jaargebonden projecten moet je in het nieuwe jaar met dezelfde facturatieafspraak blijven werken in plaats van nieuwe aanmaken. Wat je wil. Je kan ook een nieuwe aanmaken.
Maar je kan ook de huidige promulgeren. Ja, persoonlijk denk ik dat het handig is als je de logica van je projecten in één keer op kunt pakken en kopiëren. Dat is wel natuurlijk wat je hebt laten zien. Dus het gaat er niet om of het mogelijk is, maar wat handig is. Dus de strekking van de vraag is wat is handig. Ik denk dat het handig is als je... Als je echt per boekjaar werkt, dan is het ook handig om in je facturatieafspraak maar alleen dit termijn te hebben van dat boekjaar. Ja, dat denk ik ook. Ja. Oké. Nou, daarmee zijn we aan het einde gekomen van onze sessie. Tenzij iemand anders nog vragen heeft, die nog niet in de chat stonden. Of de video van dit webinar wordt online gezet, dus daar krijgen jullie automatisch bericht van. En dan wil ik jullie hartelijk bedanken en veel succes wensen met de laatste loodjes dit jaar. En hopelijk hebben we het hier iets duidelijker mee gemaakt hoe je van het ene jaar naar het andere jaar gaat. Dus bedankt voor jullie tijd en tot spreeks. Bedankt allemaal en succes. Dag.